Het gaat al een skoft net goed bij het zwemmersplak in Jestermaar. Al voor een langere tijd wordt er vandalisme pleegd. Grote vernielingen. En nou ja, zat je hier was jongen, je naast me. Nou was het een bankje ermee zagen. We hadden daar ook van mij een grote container staan. Hadden vlees neer. Hadden ze die iepenbrutsen en alle materialen die hadden ze meegenomen. De dwarsbelang had me een heel mooi nice slot. Jong, ik denk, nou is het vanwander. Dan kom ik hier 3 weken alleen, kom ik hier weg. Hier ze er een ijzertriet in het slot drukt. Dus daar kan ik dus net meer in komen. Daar staat een picknicktafel, die broeken ze samen, ze gooien die in het water. Die stier daarachter, en voor me daar, die hadden erbij sloopt. Ik ga wel meemaken dat ze me complete, zulke dikke bjem, compleet omzagen hier bij nou ja, en wat net, het wie altijd wat. De jong had nog 4 beheerder west van het zwemmersplak, maar vindt het nou wel mooi west. De wille is er wat over. En ek het dwarsbelang ergert hem stikken. Ja, wij vinden het tussenstadium gewoon een beetje vervelend worden, omdat het al een aantal jaren zo gaat. En het is hier bij het zwemmersplak, maar het is ook bij het Meerskipshuis gebeurt ook steeds meer dingen. Dus het is heel vervelend. Ja, aangifte die nou, we hebben het bij de gemeente deadline. We willen heel graag dat er actie ondernomen wordt. Ja, want je man loopt al jaren aangifte dingen, maar is daar wel wat mee gebeurd? Nou, bedankt. Dat hebben we het ja, nee, er gebeurt heel weinig mee. Te weinig, ja. Had je enig idee waar de dieren waar ze kennen? Nee, daar heb ik geen gezicht op, want dan hebben we lang gesprek met die jongens of famkes aanhouden. Want dat is wat wij willen. Wij hoeven ze net te bestraffen, maar we willen ook graag gesprekken aangaan. Dus dat is voor ons belangrijk. Dus als je dit zeggen hier, dan graag melden bij de wasbelang.